Maar dit waartype kan de jas wel aan en dat draai ik, want dan viel het koud aan. En van de moment heb ik dit plaatsje even maken. De kleuring van de lucht vlak voordat de zin opkwam. Prachtig toch? Ja, en hoe die hudde wind, die stevige wind die in Haterholt spelen. Maar in een leite is het dan wel vol te houden. Maar vierde is toch voor het gevoel een koude dag. Joen en vannacht. Vrij helder, nog wel wat bewolking hier en daar. En de temperaturen zijn 4 rond 6 graden op het Vesterloon, zo'n of 8 graden in het kust- en waardgebied. De zuideerste wind is matig ontkrachtig. De krachtige wind natuurlijk in het kust- en waardgebied en betiden boven die zomer. Morgen na een prachtige opkomst van de zinnen hebben we de zinnen er volop bij. Haast volop. We hebben de meeste zinnen van Nederland. Maar staan er gewoon toch wat meer bewolking. En de temperaturen morgen zit tussen bij de 13 of 14 graden heen. En de wind natuurlijk eerst zuideerst en weer krachtig. Krijg 4 van 6. Het viel wetter koud aan. In de joen begint het de lucht en dan hebben we letter de buien in de nacht buien. En dan terug naar het vooruitzicht. Op vrijdag ik een aantal buien of buikjes. Ik wil weer droge perioden. Temperaturen op vrijdag zijn 17 graden. En de zinnen komt er denk ik net aan te pas. Op sneeuw, wel wat zinnen, 18 graden. Een prima temperatuur voor deze tijd van hier. Droeg en rustig. En rustig waren op sneeuw, maar zo'n 17 graden. De zinnen er flink bij en de wind wat meer uit het westen waait. Nou ja, we maken hem aan. Maar weer even in het jestwaarsje.